Oba. Gooi mij over een stoel, Maria. En kleed me uit. Dank je, Maria, je kunt gaan. Wat doe jij in mijn slaapkamer? Pim. Kom naar beneden, gekke jongen.
Mama is niet boos. Kijk eens wat ik heb gevonden, kinderen. Een jongetje. Hé, hey, stil maar. Heeft Pim in zijn glaasje water gerold als lul? Alsjeblieft, meneer. Wat stink je lekker? Je ruikt heerlijk. Dat is het parfum van Yvette. Moet je maar weer eens naar huis gaan, Pim. Maar de puzzel is nog niet klaar. Ik weet dat je moeder niet gauw ongerust is, maar toch. Ik wil niet dat ze... Alleen nog de motor. Kom, vooruit. Dag, Pim. Hier.
Wacht maar tot als ik 18 ben. Dan staat hier een glimmende motor in plaats van een fiets. 18. Kijk, deze. Suzuki 380 GT. En jij mag echt erop. Ik er. Waarom is het hier? Stel je voor, Pim. 380 cc. Ja. Maar eerst 15 word jij. Dan krijg je mijn fiets. Voor je verjaardag. Dankjewel, Gino. Wauw. Pimmy, smeerlap. Hier, van mij. De jongen moet hem mis hebben. Etienne. Hij was toch jarig gisteren? Morgen. 15. Ah, ben jij er, Etienne? Wie weet. Hier. Van mij. Een jongen moet een mes hebben. Wat zeg jij dan? Dank je wel, Etienne. Goedenavond. Maak straks maar een blik sardinen open. Hm? Misschien wel. Ja, please. Braaf zijn, de deuren sluiten. Je bent een grote jongen. Kom, morgen zijn we terug. Ben je blij? Ben je mis?
Dank je wel, Etje. Ikke. Dag Ikke. Moet je glas limonade, Pim? Het laatste nieuws. Laatste nieuws van eergisteren. Je baas brengt mijn moeder helemaal naar ergens bij reizen. Festival de l'Accordéon. Ze blijft slapen in een hotel. Als je de kat op het spek bindt. Mijn moeder moet die dikke niet. Ze wil alleen zijn auto. Zwijgen is goud, Pim. En daarom hebben wij het hier zo breed. Mama, mag Pim hier slapen? Mag het alsjeblieft? Het is goed. Je moet 's nachts niet alleen in een leeg huis slapen. Je mag bij mij in bed slapen. Het is zomer. We slapen buiten in de duin, in de tent, Pim en ik. Hey. Van moeder gekregen. Van mijn baas. Leuk. Nu hebben we allebei zo'n mes. Morgen ben ik jarig. Daarom. Niemand hoeft dit te weten, Pimmy. Dit is iets van ons.
Hippie piep. Hoera. Hippie piep. Hoera. Hippie piep. Hoera. Voor je verjaardag. Potloden. Dank je, Sabrina. Een verjaardag ik nog niet. Koffie? Ja. Dank je. Pim? Trouwens. Hebben jullie eigenlijk een beetje kunnen slapen in die tent? Moeten we vaker doen. Mama zou ze frietjes gemaakt hebben. Natuurlijk, dat doet ze toch altijd. Mag Pim mee naar tante Jeanette? Nee, dat gaat niet. De zomer staan vruchten en vruchtenbereidingen bovenaan onze lijst. Platte kaas kan met veel vruchten zeer aangenaam gecombineerd worden. Voor platte kaas met banaan pletten er 2 bananen met een vork. We voegen er 3 eetlepels fijne suiker en 200 gram platte kaas toe. We verdelen de bereiding over 3 schaaltjes en versieren bovenop met een plakje banaan of met een rood vruchtje. Zie zo. Toch een heel ander publiek, hè, die Fransen. Oh, een beetje liggen. Jij wil zeker ook geen zoen van mij. Ga je frieten bakken? Zal ik je... Als ik de passen goed ken, dan zal ik het eens voordoen. Pim? Ja? Jammer. Ik gebruik nu plakstift. Dat is echt veel netter. De motor. Na de zomer met deze motor de weg op. Het is gewoon een beest. Let op je woorden, hè, man. Waar denk je aan? Ik ben vergeten de tent mee te brengen. Wel, wacht. Hier, voor een verjaardag. Dank je.
Ikke. Dag, Ikke. Breng je glas limonade, Pim. We gaan rijden, Pim en ik. Kom. Niet op de rijweg. Nee, moeder. Kom. Nu wel. Ja, ik moet nog weg. Waarheen? De pannen. Mag ik mee? Nee. Waarom? Waarom? We doen toch alles samen? De volgende keer zullen we samen gaan, oké? Beloofd? Ja, tuurlijk. Hé, hey, kom! Gino had pech met zijn motor. Etienne, kan jij niet? Ja, natuurlijk. Wat is er aan? Ah, wel, het is de carburator. De carburator? Die is pas vervangen. Ik zal eens gaan zien. Is Gino thuis? Ja, nee. Het is niet nodig, niet gaan. Maar jawel, dat is maar een klein... Het is niet nodig! Gino kan dat alleen. Pim, wat heb jij toch tegen Etienne? Ondankbaar nest. Goed. Kom je zaterdag halen voor de accordionade, Yvette. Kom straks naar de Texas. Tegen 11. Dan zijn we wel terug. Tada. Tada. A, B, C, D. E, F, G, Gino.
Ik. Dag, jongen. Knoop van mijn jurk. Gino is naar Duinkerken. Waarom zoekt hij zich geen lief dat minder ver weg woont? Ze wou gaan dansen. In de pannen. Ze heet Françoise. Wil je een glas limonade, Pim? Het is oranje. Gino en dansen. Kleine kinderen worden groot. Of moet ik de witte open doen? Er zit geen prik meer op de oranje. Hij brengt haar binnenkort misschien eens mee. Françoise. Françoise. En ze heeft witte sandalen. Motor. Oui, oui. Stel je niet zo aan, Sabrina. No. Ook tweedehands kost zo'n motor een bom geld. En het spaarpotje van een jongen op leercontract is gauw leeg. Moeder zal wel werken. Ach ja, het is altijd al Gino's droom geweest. En je kan op veel dingen besparen. Suikerzakjes. Moeder. En dat vertel ik alleen maar aan jou, Pim. Suikerzakjes. Die haal ik van de gebruikte bladen uit de cafetaria. Zelf mag ik geen suiker hebben van de dokter, maar... Moeder. Zo gooien ze weg, die zakjes. Ook als ze nog dicht zitten. Pim wil wel een boterham. Hé, Pim? En gisteren is Gino voor het eerst... in het wegrestaurant gaan werken. Op vrijdagavond en op zondag heel de dag. Betaalt niet slecht. Hij doet het heel goed in de garage, zegt Etienne. Hij leert snel, onze Gino. En als er iets mankeert aan de motor, dan kan hij dat allemaal zelf. Een jongen met handen aan zijn lijf. Gino maakt het laat. Maar wat wil je? 18 en dat meisje wilde gaan dansen. De krant jong gaat maar weer. Ja, en ik ga maar eens naar mijn bed. Ik ben de laatste tijd zo moe. Wil je niet iets drinken? Je gaat naar de Texas. Ja. Kat van huis, Pim. Je moeder is er nog niet. Krantje weggebracht. Nog altijd even gek, Marcella. Waar moest je moeder optreden vanavond? Ergens ver weg, zeker? De pannen. Hij mag vanaf nu de gelezen kranten bij mij brengen. Zo'n flinke jongen. Wat ga je drinken, vent? En, heb je nog geen lief? Grenadine. Oh la la, het is een grenadine. Het is er dan zeker zo eentje van over de grens. Nee. Hij weet het nog niet. Hé, jongen. Zo, kijk jij niet naar de meisjes? Zeg het maar, hoor. Wie van ons twee zou je wel zien zitten? Zeg het maar. Blader jij maar een beetje in de libel. Of teken nog wat. Stil water. Tombe la neige. Tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige. C'est blanc de désespoir. Hoe laat dat dan? Of niet? Alles oké, jongen?
zal u straks ook eens kijken. Bruid, Pip, wie heb je nog niet getekend? Mij? Hij heeft mij nog niet getekend. Dat is veel te moeilijk. Je bent te mooi. Veel volgende. Oh, la la. Niet doen. Hier, een biertje voor een grote vent. Mag van je moeder. De... Ze... Laat maar. Gino. Je vais prendre mon petit coco. Je te ramène à ta maison. Dépêche-toi. Zeg het tegen moeder. Nee, zo is het niet goed. Je moet er met z'n tweeën zijn. Kom. Veel te verlegen. Dus, wacht hoor.
Sabrina, ik... Rare jongen. Dankjewel, Pim. Zeg, hoe heet dat Frans meisje ook alweer? Chino's vriendinnetje. Ik weet het niet. Misschien brengt hij haar wel eens mee als het weer kermis is. Etienne zegt dat het zo'n knappe is. Zeg, jongen. Ga je weer heel de avond zitten tekenen? Normale jongens van jouw leeftijd gaan met vrienden uit. Of met een meisje. Oh, la la. Normale vrouwen van jouw leeftijd gaan niet meer uit. Sabrina. Ja, het water zit al in die prijs. En ook de elektriciteit en de verwarming. En... De bel. Er heeft iemand gebeld. Ik heb niks. Ja, zeker. Ogenblikje. Niemand, hoor. Hier, neem er ook eentje. Dank u, ik rook niet. Heel verstandig. Heb je ooit nog iets van die zigeuner gehoord die hier huurde? Zoltan? Nee. Op een dag was hij weg. Weggevlogen als een vogel. Mee met de kermis. Dat is het geluk, kindje. Noorden in de zomer en het zuiden in de winter. Venetië, Parijs, Piraeus, Lima, oh, Capri. Vreemde landen en volken. Doen wat je wil. Geen zorgen. Geen kinderen. De kamer is wel oké. Waar is Pim eigenlijk? Weg. Hij heeft niks gezegd. Is hij thuis ook zo stil? Vind je hem stil? Ja. Denk maar niet dat ik zijn stem vaak hoor. Die jongen leeft in een andere wereld. Ik moet zelf ook maar raden naar zijn gedachten. Tekenen, dat wel, maar... Ik krijg ze bijna nooit te zien, zijn tekeningen.
Soms maak ik me zorgen, weet je dat, Sabrina? Ik heb maar één zoon. Pim is een dromer. Zeg maar tegen... Hoe heet ze? Françoise. Maar het is nu niet zeker of ze wel... Nou ja. Zeg dan maar dat jij de kamer oké vond. Waarom komt ze eigenlijk niet zelf? Verlegen. Wat voor werk zoekt zij eigenlijk hier in de buurt? Er is hier toch al net zo min werk als in het noorden van Frankrijk, zeker? Ah ja, en geen visite op de kamer. Zeg dat maar alvast tegen die broer van je. Spreekt dat meisje Nederlands? Voilà. Zelfs dat weet je niet. Veel rusten, zeggen de dokters. Geef Pim eens een glaasje. Goed dat ik nog een dochter heb nu Gino de deur uit is. Het huis wordt er alleen wel groter van. Wij wonen nu bij haar in. We doen allebei iets in een restaurant in Duinkerke. Borden wassen, vloeren vegen, ik weet het niet. Hij is niet eens naar het ziekenhuis gekomen. Gino houdt niet van ziekenhuizen. Goed. Ik ga maar weer. Het is Etienne. Wat denkt die vetzak wel? In het hotel in Rijssel heb ik hem een pleziertje gegund. Ik was goed gemutst. En bij die ene keer moest het blijven. Maar op de terugweg van Duinkerken heeft hij zijn auto geparkeerd op de picknickplaats. Meneer kon zijn handen niet thuis houden. Ik heb hem gebeten. Kom binnen, ma. Straks wat je kou. Ja. Mirza, Humar. Wij zoeken.
schakelde muziekkampioen. Ding, dong, deut. Sultan. Wel, lieve beste kijkers, ik zal u zeker de titel... Waar ben je dan? Habunt, die weten. Maar ik zou u toch wel een paar andere titels... Schoen wieder. Bijvoorbeeld, kent u de titel... Pim toont je de kamer. Heel goed, houd toch van mij. Maar kent u ook de juiste titel van volgen? Je kleren zal hier moeten hangen, vandaag. Natuurlijk, de boerinnetje stand. Maar misschien kent u niet de titel van volgen op de rette aria. Groot geworden. Geen honderd. Ik ben al 16. Theater met een nieuwe reeks grote uitzendingen. En in deze grote uitzendingen... Heb je Zoltan een schone handdoek gegeven? Een handdoek, ik denk het wel, ja. We kunnen het geld goed gebruiken. En hij heeft de kamer al een keer eerder gehuurd. Hij was een jongen toen. Nu is hij een man. Het stomme bordje bij de deur mag dus eindelijk weg. De kamer is verhuurd, François. Drink je nog altijd rode wijn? Zoltan. Pim. Pimmetje. Ik weet nog. Pimmetje. Zal ik een deuntje spelen voor de heren? Een walsje. Waar was jij de hele nacht? Boeven. De kleine spitsboeven. Jullie smeren wel een boterham? Er is nog een confituur. Ja, het geloof ik wel, hè. En natuurlijk makkelijk klaar te maken. Je is het
Ik doe de boel wel. Freitag. Steppen. Kust. Hij komt terug. Dag, Pim. Werkt je moeder vandaag? Of zit ze weer bij die zigeuner? Ze werkt. Wat ga je drinken, jongen? Grenadine? Het is weer zo'n Roemeen, zeker? Nee, het is een Bulgaar. Gelukkig suiker. Grenadine. En waarom slaapt die kermisklan niet in de caravan bij de botsauto's? Ach, kom, Pim weet dat toch ook allemaal niet. Hé, jongen, hier. Dat is van het huis. En als de kermis weggaat, zal hij dan blijven? Liever een dikke auto dan een dikke vent, Julien. Het leven is al zo kort. En nu hou je je mond. Heute Abend, spaghetti. Neemt jij meer dan ik? Handdoek bieden. Oké. Okay. Voilà. À table. Oh, nee, nee, nee. En er is vanillevla als dessert. Een dessert? Ja, een dessert. Kermis van Keulen, dat zou je zien moeten. Pimmetje, je ogen zou jij niet geloven. Zo groot die kermis. Altijd werk. Dat doen we morgen, jongen. Jullie zijn mijn publiek. Ja? Kino. Ja? Oké, wat is het? Sabrina. Sabrina, die heeft het zwaar van je te pakken. Merk ik aan alles. Ze is helemaal weg van je. Dat weet je zelf ook best, hè?
Je wordt straks 17, Pimi. 17. Je moet... We moeten allebei. Een mens moet keuzes maken. Ik zal u over François vertellen. Pimi, hey, kom. We kunnen toch vrienden blijven? Hè? We waren kinderen. Jongens. Dat was een spel. Stel je dat eens voor. Jij en ons Sabrina. Dat zou toch fantastisch zijn? Ik blijf er niet lang leven. En als het weer kermis is in Keulen, dan gaat Zoltan mij geneemd hebben mee. Doe je die zigeuner? Je bent mooi als je jaloers bent. Wie is hier jaloers? Hé. Je denkt toch niet dat ik ooit verliefd op je was? Breng mij eens een glaasje, Pim. Nee. Een wijntje. Een wijntje. Rouge l'amour. Zoltan, zo chic. Ja, steppen. Wijntje, Zoltan. Dank je, Pimetje. Dankeschön. Pimmetje, tot straks. Tot straks. Dag. Ja, gekke jongen.
Pim! Hij heeft hier heel de middag op de bank liggen slapen en hij is net wakker. Dat hoef je me niet te vertellen. Ik woon hier. Het is voor jou. Ik kan vannacht in Gino's slaapkamer slapen. Hm? En morgen. En overmorgen. De soep wordt koud, Sabrina. Ik had toch niet zomaar bij ons komen. Hij is er altijd kind aan huis geweest. Ja, dat heb ik gemerkt. Dat vond jij vast heel vervelend. Dat was toen. Pimmetje heeft de weg teruggevonden. Zolang die kermis kwam bij zijn inwoner, hebben we hem nauwelijks gezien. En weet je dat Pim en Gino samen... Hij blijft hier. De jongen heeft nooit echt een thuis gehad. Fijne moeder. Come with the wind. Yvette. Zelfs je vader was niet veilig voor die slet. Dat rijmt. Yvette Mimosa. Met haar maniertjes, met haar accordeon. Die bleekneus dacht dat ze iedere vent kon krijgen. De ene ging, de andere kwam. Wispelturig, Miss Camping. Nog steeds. Oh, mijn mooie Stefano. Heb je niet een foto, moeder? Elke vrouw heeft een foto van haar. Je moet me niet altijd van die vragen stellen. Ik moet eens naar manieren laten kijken. Ik mag toch op zijn minst wel weten hoe mijn vader er heeft uitgezien. Sabrina, ik kan... En leeft hij nog, om nog maar iets te zeggen? Of weet mama het weer niet? Nee, ik weet het niet. En ik laat me niet door jou afbekken, begreep? Ik was vroeger handiger.
Zal ik thee zetten? Waar ga je heen? Nergens heen. Gewoon een frisse neus halen. Trek een jas aan. Het is zomer, moeder. Maar het lijkt wel herfst. En ga even langs de slager. Wie zegt dat ik terugkom? Een half pond mager spek, Sabrina. Snel. Waar ga je heen dan? Wat zoek je? Zal ik helpen? Jullie vader. Kijk. Moeder? Moeder.
Zee. Waar is Françoise? Voelde zich niet zo lekker. Wat een trut. Moet je nog water? Graag. Mijn vrouw Smet zei dat er nog spullen van je moeder liggen. En vroeg wat ze daar nu mee moet doen. Weggooien. Jij smeert wel een boterham. Misschien krijg ik straks iets mee. Rot weer. Kan ik binnenkomen? Kost, Mirza. Kost. Rot weer. Zie dat wel. Je zuster is er niet. Op maandag, dinsdag, woensdag... Kom voor jou. Hier. Wil je wat drinken? Biertje. Niet maar tijdelijk. Dat weet je. Tijdelijk. Wat wil je van? Gewacht.
Eens gegeven blijft gegeven. Leg er een knoop in. Dat je niet vergeet. Above your head, smaller than